nadenken. Don't let them in, don't let them see. Be the goodbye you always thought to me. Zoiets ongeveer. Geweldig. Nou. Ja, het pakje zit er dus net in, hè, van de DHL. Ja, er zit dus helemaal niks in de brievenbus, hè? Maar goed, ik baal er gewoon van dat het pakketje naar het kwam is van de DHL. Zo, het is net zozeer dat ik het pakketje had, maar het is meer, ik had al verstuurd naar iemand. Die had het net gekregen, toen zou de DHL weer om naar Mita sturen. En het zou onkwam wezen. Het is helemaal in allemaal gegaan. Maar zie je, de details, dat is echt een lange lijst, hè? Een lijst van details. Bizar. Zo, de verwacht bezorgmoment is dus donderdag 2 november. Huh? En ik wil laatst nog zo positief voor Marktplaats, het versturen met DHL. Nou, één keer trek je de conclusie. Iets goed versturen, dat is een illusie. Dit is het gries trouwens, jong. Al de macht. Shit. Weet je wat gries waar? Juist weer prachtig mooi waar. Dik mooi hakken auto even wassen. Ik ga even de bladen uit de dakgoot bij hellen. Ja, ik zie het al, jongen, mooie bladen hier. Maar dat is alweer eruit hellen worden, hè. Goh, de hele goede gedaan. Geweldig. Ik ben bij DHL dus ook een onderzoek starten naar waar het pakketje dan wel wezen kan. Want het is inmiddels al meer dan een week volgens mij onderwijs. En het adres klopt er gewoon. Ja. Het is wel een vreemde zaak vind ik, hè. Oh jee, een lekker baan. Een lekker baan. Nou, net best. Ridder te voet. Ja, ridder te voet. Ja. Maar hij kan zo niet plakken, dus ja, dan laat hij hem plakken. Hè. Oh, ja. Het verbaast me. Ja, kijk al dat het naar het rijden, want het is zakries hier, hè. Het is zakries. Maar dan valt de eerste drip, hè. Begint er rijden, hè. Ja, geeft niks. Geeft niks, nee. Nou, even een beetje DHL pakketbandje hier. Nou, juist week dus even naar Pathé West. Die laatste ik al in die zei van Pathé bestaat dus 2 jaar. Juist ben ik voor de tweede keer West en ik verbaasde me weer over het feit wat je daar had, dat is de warm entrance en de cold exit. Komt er eigenlijk kwart zijn op Del. Weet je hoe in de HEMA dus ik ben. Dit is omdat ik juist met mijn vriendin even hoor. In de HEMA had je eigenlijk hetzelfde. Hè? Toen had je die roltrap hier, die gaat alleen maar omheen. Ga net een roltrap naar beneden. Zo, nou, ik dus met de trapje weg, ja, huppakee. Ik ben naar beneden daar. Dat is de koude exit. Heel koud veel meer. Oeh. Geweldig. Oh, ik heb mijn jasjes. Nou, ik vind ik een echte vlogger. Die mag gewoon echt trots zetten bij zulke soort waaien. Hoe beter dan net een knip voor de neus water. Hè? Had je ook niet bij de eerste de beste Rijnbuisvlogger al zei van nou, dan ging ik net met een boeten daar, dan wil ik ook wel binnen zitten. Kersten het meidje, wow, zien hoor die vogels. Ja. Zie je maar terug in de fietsen maar hey. Winkeliers, die liggen op in, hè? Oh, hè? Die winkeliers ook wel. Wat ben je vrede dan? Nou, ik moet naar huis op een of andere manier. Je moet naar huis? Ja, ik moet naar huis, want de hele nacht al hier. Ik moet naar Heerenveen nodig, maar ik kon die poort niet door. Oh, je kon niet bij die... Bij de Heerenveen, nee, bij de Leeuwarden station kom ik gewoon niet door. En ik loop al de hele nacht hier en dan kom ik net wat tekort op mijn treinkaartje om wel dus de poort toe te komen. Waardeloos. Ik heb de telefoon niet bij me, helemaal niks bij me. Ja, een beetje kerstgeld, that's it. Maar ja, ik zou heel graag naar huis willen, ik ben moe en... Hoe bent u hier zo verzeild geraakt dan? Nou, ik ben hier gisteravond gekomen om te stappen en ik ben iedereen kwijtgeraakt. Oh. Ja, en ik heb mijn telefoon dus vergeten. Ja? Ja, en nou... Dus kunt u niet een lift of zo met... Nee, dat durf ik niet zo. Ik weet niet wie ik tref. Nou, wat is dit nou voor weer, hè? Dit is toch niet best, of wel? Hè?
Wat vind jij hier nog van, Dadel? Het is weer, Ja. als je een vrouwtje hebt of een vriendinnetje hebt, om thuis te blijven met een vrouwtje en een vriendinnetje onder de dekens. Lekker zo, middag thuis liggen zo. Ja, Maar dat voor de wel rest, bah. We staan in ieder geval droog, hè? Ja. We staan nu in ieder geval droog. Dat is... Ja, toch? ja. Sorry. Weet je niet hoor. Ja, niet. Je moet wat voor over hebben, hè, om in de stad te zijn. Ja, Ja. ook wel moeten blowen. Ja, heb je een beetje een goed weekend gehad daar, of niet? Nou, normaal. Normaal. Ja. Wat is voor jou een normaal weekend dan? Ademhalen, Oh ja. jointje roken, Ja. mooie oogcadeautjes kijken. De water zit vol oogcadeautjes. Ah. Ja, mooie vrouwen hier in... Oeh, die vieze dames in de water. Oeh, sorry. En laat je de vrouwen dan ook merken dat je kijkt? Of is het meer zo van... een beetje stiekem? Je moet niet, ik ben nooit stiekem. Achter een muurtje. Ik ben nooit stiekem en als je stiekem kijkt, willen ze ook niet dat ze bekeken worden. Je moet kijken, gewoon kijken. Laten zien, hey. En dan geven ze soms een glimlachje. En soms versnelling 2. En 3 erachteraan. Maar heb je ook wel eens een flirt of zo, of niet? Jawel. Als ik maar, dat zijn voor mij. Ik ben 44 Ja. en mijn, hoe zeg maar, die waar je flirt mee hebt soms, Ja. zijn 19, Oh. net 20 of 18 plus, soms 17. Zo jong? Dus nee, dus. En ik ben 44. Ik heb zelf een dochter van 16. Dus Ja. daarom, Snap ik, ja. ik kijk gewoon. Later! Geweldig. Nou, goeie dag. Die zeil erop nemen. Jij bent mezelf moet opnemen. Dit wat? Dit Ja. wat, hè? Ja. Ja. Ik wil je ook wel even opnemen, hoor. Maar... Nou, nee. ja. Ja, toch? nou, Wat zeg je? Ja, wat zeg je? Wat zeg je? Doen? Zo. Oeh. Wat is het vies waar, hè? Of is verwikkelen? Ja, heb je een paraplu? Nee. Dus ben je mijn Vergeten? oren? Paraplu voor je? Nou, nee, maar daar stond ik mee ompakken dan weer, hè, in de winkel. Ja, dat is weer. En Ja. dan ben waar gaan we weer via? Maar wist je van een bedrijf? Ik ga een YouTube kanaal, de Friese vloggen. Oh, daar kun je eens op zien. Ja, dat kan Oké. ik op zien, ja. Ja. Oké. Dus ik maak je video, ik neem voor stritten, ja. Ja, leuk. Nee. En dit weet ik jaren. Ja, dit Nee, ben ik. mijn Ja, dochter. ja, maar ik ken hem wel. Weet je net waar dit Ja. is? Dit is een rekker. Ik ben een rekker. Dan mag je toch ophoren. Ja, ik ben een rekker. Juist dat Nou, net? wat leuk. Ja, ja toch? Ja. Helemaal op zijn vlak. Ja, inderdaad, ja. Ja, Oh, ja wist je dat niet? nee, ik het net zien. Ik zei het voort. Ja, ik ben de jongste zoon van Ja, Rani. de beste een broer van Monica. Ja, Monique. Monique. Ja, ja. Ja, wat leuk. Ja, leuk, hè? Nou, ja, wat mooi. Ja, dat komt ze naar hier naar de winkel dan natuurlijk. Nee, helaas pindakaas. Ja, dat zei je vaak, helaas pindakaas, want dat past wel een beetje bij jouw winkel natuurlijk. Maar. Ja, alleen in geval van nood, hè. Ja, hè? Alleen in geval van nood, hè. Ja. Ja. Ja, je moet ermee leren leven, hè. Een stukje mindset. Ja. Ja. Stuur ik elke dag naar het waarbericht, zeg wat voor waar wordt het, wat kunnen we het verwachten? Ja, Nou, het liefst niet. Het liefst niet. Het liefst kijk ik niet per dag aan en dan schakel ik dan vanzelf wel. Maar ja, het is wat het is, hè. ja. Ja, dit hoort bij de tijd van het jaar, hè. Ja, de herfst, ja. En straks mag je glijden. Ja. Ja, zo is het weer. Volgend jaar kort de broek maar weer aan. Ja. Goed, het weer vraagt niet, hè. We moeten ons dan kleden. Ja, dat Ja. klopt, ja. Dat bedoel je, ja. Ja. Maar hoe kleedt u zich dan met het weer? Gewoon een badjas, nee, grapje. Nee, ja, gewoon lekker warm, hè. Goeie broek, goede onderbroek, alles op en eraan. Kom je de dag Lekker wel warm. flat. Lekker een warme onderbroek En aan. de verwarming iets hoger. Ja. Ja. Oh, zit er een visje? Zit er een visje? Ah, goeie. Wat bieden? Oh, niet denderen. Nee? Maakt het dat nou wat uit dat het regent dan net? Ja, voor ons wel. Ja, voor je, maar voor de visje. Maar ik heb een hoop minder van die vissen, die zijn toch al nat. Dus die hebben er geen last van. En waar visje je nou op dan? Snoep. Ja, Oh ja, maar zo, ja. Oh. Nee, zie je.
Ah, goeie. Hoi, wat goed van, Wander. Zie je jou? Kom op. Ja. Ja. Hoi. Geweldig. Hallo mevrouw. Hallo meneer. Hoe gaat het? Hè? Ging je nou dit weekend dat festival of net? Dat festival van Nijli. Nijli, dat was afgelopen vrijdag al. Ja, hoe Ja. was dat? Dat was geweldig. Heb jij ook opgetreden? Ja, ik had 6 nummers gedaan, waarvan 1 cover. Oké. Van wie? Let It Go van Frozen, maar dan in een metalcore stijl. Oh, ja, hoe gaat het ongeveer dan? Dat was ongeveer net als het origineel, maar dan bij de stukjes van Don't Let Them See, dat was meer een beetje in het grunt-stijl en scream-stijl. Oh, kun je het nadoen of? Nadenken. Don't let them in, don't let them see. Be the good boy you always are to me. Zoiets ongeveer. Goh, dat is echt wel, ik vind het echt wel knap dat je het kunt hoor. Ja, en qua grunt, er zit ook heel veel techniek aan verbonden. Je moet wel alle basistechnieken van zang sowieso beheersen voordat je überhaupt aan grunten begint. Want anders dan blaas je stem op, kun je niet meer praten, dat is ongein. Ja, jongen. Nou, ik heb mijn rijbewijs zo terug hoor. Oh ja, je hebt de rijbewijs. Ja, weer. Maar heb je teruggevonden? Of Ik heb hem aangevraagd weer. Oh, je hebt hem aangevraagd? Ja, dus Oh, je hebt hem inmiddels ook alweer? Ik heb hem inmiddels weer, zeker. Oké, nou, allemaal top. Hoe bewaar je hem nu dan? Ja, in mijn portemonnee, Oké, zeker. oké. Maar ik ga er weer vandoor hoor. Ja, Oké, hoi hoi. Code geel nog steeds? Code geel? Ik weet het niet. Nou, anyway. Bij de HEMA hien ze dus het pakketje Acnet. Dus het onderzoekmodel uitwijzen waar het pakketje bleun is. Vond je het een leuke video? Doe dan een toem omheen. Was het meisje en abonneren op de Friese vloggen. Was lid worden. Doe dat vooral. Was een supertanks sturen. Stuur vooral een supertanks. Doe dat vooral weer. En ja. Tot de volgende video. Geweldig.